Nog 100 meter. 50 meter nog. En de start is gevallen. Kijk aan de binnenzijde naar Crystal Sun. Die heeft een geweldige start als gigant van een outsider. Met aan de buitenzijde echter een deelnemer die nog sneller vertrekt. En dat is niemand minder dan John Dekker. Jaap van Rijn zo te zien. Die de snelste start heeft gehad. Hij neemt het veld op sleeptouw met Joko's Way. Maar Joko's Way is altijd genegen om de kop af te geven. En dat doet hij in dit geval aan de torenhoge favoriet. En dat is paard nummer 8, Droit au Coeur. Alle paarden hebben een goede start gekend. Ook Diamond ER. En dat is altijd al heel wat. Diamond ER, snel paard, maar niet altijd even gemakkelijk. Ook dat paard meldt zich op dit moment in het veld. Paarden komen langs de rechter, straks nog 2 rondes te gaan. En het is Droit au Coeur, Joko's Way en aan de buitenzijde Dream Chibous. Aan de buitenkant in de rug van Jim Chibous ligt dan Dalton Dumont. Aan de binnenzijde dan het nummer 1 van... Uitgeschakeld nummer 3 galop. Crystal Sun en aan de wijde buitenzijde gaat Tom Kooijman er geen gras over laten groeien. Hij komt aan de buitenzijde naar voren met zijn nummer 6 Diamond ER. Galopade was er voor Duc de Klerbosk. Onnes debuut, of Onnes rentree beter gezegd, heeft nog niet een gewenst resultaat opgeleverd. Maar wat niet is, kan nog komen. Paarden gaan naar de overkant van de baan. Het is aan kop van het veld die Droit au Coeur. Droit au Coeur, Diamond ER aan de binnenzijde. Daarachter dan Joko's Way. Dan is het Dream Chibous met verder weg in het veld Dalton Dudemont. Achter Dalton Dudemont aan de binnenzijde hebben we dan Crystal. Verder weg ligt Orlando de Mooi in en die wordt gevolgd door Almeric Duclo. Achter Almeric Duclo, Stefan Schoonhoven en hij rijdt Donna de Vrie. En aansluiting is er voor Good Old Harry Pols. En Harry heeft vandaag in de strijd niemand minder dan het paard Eternal Woods. Paarden zijn halverwege de Tjarda-bocht en komen zo dadelijk weer in de rechte lijn voor de tribune. We hadden een opening in 1.14.5, een tweede tussentijd in 1.17.9. En dat is een kolfje naar de hand van Rick Ebbingen achter zijn favoriet Droit au Coeur. Droit au Coeur brengt ze weer in de rechte lijn voor de tribune 2-2 met aan de binnenzijde achter een Joko's Way. Aan de buitenzijde Diamond ER als ideale gangmaker voor Dalton Dudemont. Achter Dalton Dudemont aan de binnenzijde dan Anne Leeman. En met haar paard en achter Anne Leeman hebben we dan aan de buitenzijde... Buitenzijde nummer 2 van Dalton Dudemont. Dream Chibous is dat. Verder weg dan Orlando. Die ligt er mooi in. Amérique Duclo ook. En aan de binnenzijde volgt dan Crystal Sun. En aansluiting is er voor Donna de Vrie. En achter Donna de Vrie Harry Pols met zijn Eternal Woods. Paarden ronden de bocht. Derde tussentijd 1.16.3. En het is Droit au Coeur als een groot vorst aan de leiding. Heeft anderhalve lengte voor. Aan de buitenzijde loopt naar de tweede plaats paard nummer 6 Diamond ER. Dan Dalton Dudemont. Maar kijk naar Jos Verbeek. Hij heeft Orlando toch een geweldige koers gegeven. En misschien dat hij wel een gevaar kan gaan vormen voor die koploper. En dat is nog altijd die Droit au Coeur. Droit au Coeur echter heeft inmiddels een gaatje geslagen. Dalton Dudemont gaat naar de tweede plaats. Daarachter is dan aan de buitenzijde Orlando. Aan de binnenzijde moet op dit moment Diamond ER even passen. Dat zijn de 3 paarden vooraan en die gaan het onderling verdelen. Waarbij aan de binnenzijde Droit au Coeur de beste papieren heeft. Die gaat zeg maar gerust van zo lang zal zijn leven niet meer geklopt worden. Op de tweede plaats hebben we erachter dan Dalton Dudemont. Maar die gaat in 2 strijd met aan de buitenzijde dan die Jos Verbeek en zijn Orlando. Orlando in de achtervolging op Dalton Dudemont, maar ver voor het veld uit. Droit au Coeur, Rick Ebbingen, een man die toch ook zijn carrière te danken heeft aan Casper en Annemiek. Victoria Park, wat een winnaar. Droit au Coeur, tweede, Dalton Dudemont, veel beter dan Michel zelf dacht. En derde wordt aan de 10, Orlando, voor een geweldige Almeric Duclo, verrassend vierde.